Ik vond het het wel noffelijk waar. De zinnen weer er weer eens even bij de wie. Ik nog wel bewolking. En joen en vannacht dan wordt het aardig koud. Het is een vrij heldere nacht. Toch vrij opklarend waar. Letter wat meer bewolking. Maar de opklaring heeft 4 bij de oerhoorn. En het is een rustig waartype eerst. En dat betekent dat de temperatuur zakt 0 en plus 3. 0 graden in het oosten van de provincie, 3 graden op de eiland en oeral toch wel vroegstaande groen. En de wind, die komt uit zuidelijke richting. En die is zwak of matig, maar die wordt letter in het watergebied vrij krachtig. En dan is uiteindelijk de toon zetten van morgen. Want morgen beginnen we met beter koud waar. Eerst is het nog droog, maar gelijk al een protte bewolking. En in de middag het regenwetter vanuit het westen waait. En de temperatuur zo'n of 8 graden. En een harde wind uit zuid en zuidwest en kans op windstippen. Dus waarschuwing voor het verkeer. En meer zicht met het regenwetter. In de joentijd, in de nacht komen de eerste buien al. Maar kans op hagel en weer te sneeuwen. Maartse buien. En dan terug naar het fruitshow. Toonsje en daar maar zinnen, maar ik en daar maar buien. Maar kans op weer te sneeuwen, maar kans op hagel, maartse buien. En de temperatuur op Toonsje, ik denk zomaar bij de zo'n graden hin of 8. En dan zetten we terug naar de vreed, maar bewolkt waren en 10 graden. En sneeuwen is dan alweer misschien een plak wel 12 graden. En dan binnen het maartijdstemperaturen, de zinnen er misschien even bij, maar de bewolking had 4 bij de oerhoorn. Ja, en snel denk ik meer zinnen, we moeten morgen maar weer even in het waarsjen.